Welkom bij deze technische handleiding over de PS5. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Vandaag gaan we het hebben over een veel voorkomend probleem. Je PS5 staat aan, maar je tv laat niks zien. Dit kan frustrerend zijn, vooral als je net een nieuwe game wilt spelen. Vaak is dit te wijten aan een defecte HDMI-poort, die kan ontstaan door slijtage of een verkeerde aansluiting. Als je dit probleem niet op tijd aanpakt, kan het leiden tot meer schade aan je apparaat. Voor deze reparatie heb je een aantal dingen nodig: een schroevendraaier, een plastic opening tool, een nieuwe HDMI-connector en antistatische handschoenen. Laten we beginnen met de reparatie. Zorg ervoor dat je de PS5 uitschakelt en de stekker uit het stopcontact haalt. Begin met het openen van de behuizing. Gebruik de plastic opening tool om voorzichtig de zijkanten van de PS5 los te maken. Wees voorzichtig, zodat je de clips niet breekt. Zodra je de behuizing hebt geopend, zie je de interne componenten. Zoek de HDMI-poort, deze bevindt zich aan de achterkant van de console. Het kan zijn dat je enkele kabels moet loskoppelen om bij de poort te komen. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven rond de HDMI-poort los te draaien. Trek de oude poort voorzichtig naar buiten. Neem nu de nieuwe HDMI-connector en plaats deze op dezelfde manier als de oude. Zorg ervoor dat je de schroeven goed vastrijdt, maar pas op dat je niet te veel kracht uitoefent om schade te voorkomen. Sluit alle kabels weer aan en controleer of alles goed zit. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Zet de behuizing weer op de PS5 en druk deze stevig aan, zodat alles goed vastzit. Sluit de PS5 weer aan en zet hem aan. Controleer of je nu wel beeld op de tv hebt. Als alles goed werkt, ben je klaar. Ter preventie is het belangrijk om voorzichtig te zijn met het aansluiten van je kabels en zorg ervoor dat je de PS5 niet verplaatst terwijl deze aanstaat. Dit kan toekomstige problemen helpen voorkomen. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.